Ik leer meestal muziek kennen op TikTok. Op TikTok. TikTok. En dan zoek ik dat daarna op YouTube. Ja, TikTok is dé plek om nieuwe muziek te ontdekken. Op TikTok scroll ik meestal gewoon woep en dan vind ik meestal iets. Je kan er zelf dansjes op leren en soms is dat ook gewoon leuke muziek. Watch me. Look at me. En zelfs radiozenders houden TikTok goed in de gaten. Als we merken dat een liedje heel viraal gaat door bijvoorbeeld een dansje of een challenge of een of andere trend, dan testen wij dat liedje uit op de radio en dan merken wij aan de reacties in de app van M&M, dit gaat goed werken. Dus dan wil dat zeggen dat wij dat liedje elke dag draaien. En daardoor worden niet alleen nieuwe liedjes, maar soms ook oudere nummers opnieuw een hit. Als ik een liedje leuk vind op TikTok, zoek ik dat op YouTube en zet ik dat op mijn playlist. Maar binnenkort kan je een stap overslaan. Met de nieuwe functie Add to Music app kan je de volledige versie van een TikTok-liedje meteen opslaan in je favoriete muziek-app, zoals Spotify of Apple Music. En kan je er zo gemakkelijk elke dag naar luisteren. Kei tof dat je naar deze video hebt gekeken. We hebben nog veel meer. Je kan het allemaal checken op dit kanaal, dus liken en abonneren maar.